Het is kerstavond 1860. Het sneeuwt in onze dorp. Overal hangen mooie lichtjes. En als je door de ramen naar binnen kijkt, zie je bij iedereen een prachtige kerstboom. Op het Assendorpenplein is een grote kerstmarkt. Iedereen koopt daar de mooiste kerstcadeaus en lekker eten voor het kerstdiner. Alle mensen zijn vrolijk en in de koepel zijn optredens van beroemde muzikanten uit de buurt. Jullie hebben vast wel eens gehoord van Simon, die pianist met dat hippe kapsel. Of het bekende duo Caries en Mathilde. Rosanne, echt een aanstormend talent. En Meis en Mieke, het beroemde moeder- en dochterduo, die prachtig samen zingen. Rinkelen, zie de sneeuw, vlokjes twinkelen. Wat een plezier, wat een vertier. Buiten is het winterwonderland. Lekker sneeuw, ballen gooien. Nee, het gaat echt niet dooien. Pak snel een slee. Winterwonderland. Op de stoep, daar maken wij een sneeuwpop. Zo'n eentje met een bezem en een sjaal. Voor zijn neus nemen we een wortel. Ja, het kan nu eindelijk allemaal. Op de schaats, op het ijs. Is het meteen een paradijs? Wat een plezier, wat een vertier. Buiten is het winterwonderland. Shoulder to shoulder, marching in the
down. Don't stand in a wasteland, look at me in the eye. Stop living the lie and stand up next to me. You've got to put one foot in front of the other, with a hand in a hand holding on to each other. Go on and rejoice, 'cause you have a voice. It is loud, it is clear, it is stronger than your fear. It's believing you belong, it's for calling out the wrong. From the silence of my sisters to the violence of my brother, we can rage against the river, feel the pain of another. To a scream, made a beautiful noise, shoulder to shoulder marching in the street. Er is alleen één inwoner in Assendorp die niet zo vrolijk is. Dat is Frek. Frek is de rijkste man van Zwolle. Hij woont in de grootste villa van de wijk. Frek is heel gierig, egoïstisch en onaardig. Hij kent zijn eigen buren niet eens. En als het kerst is, gaat hij expres de hele nacht doorwerken. Want Frek heeft een hekel aan kerst. Hij verdient liever extra veel geld. Op kerstavond is Frek aan het werk met zijn boekhouder Edward, tot laat in de avond. Ze werken in een heel oud kantoor waar Frek niet eens de kachel aan wil doen, vanwege zijn gierigheid. Frek komt heel laat thuis van zijn werk. Het is heel donker en koud in huis. Hij gaat in zijn pyjama op een stoel zitten bij de open haard en hij kijkt naar de kerstspecial All You Need Is Love. Het is wat slaapverwekkend en langzaam valt hij in slaap. Er wordt op Frek zijn schouder geklopt. Frek schrikt wakker. Er staat recht tegenover hem een geest. Het is Marley.
Marley was de zakenpartner van Freck en overleed precies 7 jaar geleden. Marley komt Freck waarschuwen. Marley wil Freck laten inzien hoe zijn leven er nu uitziet en hoe het gaat worden als hij niet gauw gaat veranderen. Hij vertelt dat er vannacht 3 geesten op bezoek komen die hem het verleden, het heden en de toekomst laten zien. Het is 1 uur 's nachts. De klokken luiden, de deuren bewegen heen en weer. De eerste geest verschijnt, de geest van het verleden. De geest laat Freck een paar van zijn gelukkigste en verdrietigste momenten uit het verleden zien. Freck moest bijvoorbeeld als klein jongetje als enige met kerstmis op de Jenepleinschool blijven, omdat zijn vader alleen maar aan het werk was. Maar ook de dood van zijn zus, die overleed al op een hele jonge leeftijd. Zij was de enige persoon die hem liefde en aandacht gaf. Freck vindt het afschuwelijk om deze beelden terug te zien. En hij smeekt de geest om zo snel mogelijk weer terug naar zijn huis te gaan. Thank you.
Het is 2:00 s'nachts. De geest van het heden is gekomen en neemt Fred mee naar het huis van zijn boekhouder Edward. Hij ziet hoe de familie met elkaar kerst aan het vieren is. Ondanks dat hun zoon Tiny Tim erg ziek is. En misschien snel zou komen te overlijden. Ze leven in armoede en Freck heeft Edward niet eens een 13e maand uitbetaald. Laat staan een kerstpakket. Freck schrikt ervan om te zien hoe moeilijk dit gezin het heeft. Even later gaan ze naar het huis van Freck's neef. De hele familie viert hier feest. Ze hebben een enorme kerstboom en een tafel vol met eten. Ze spelen spelletjes en zingen met elkaar allemaal mooie kerstliedjes. In opa's oude schuur, daar staat een oude slee. En als het winter sneeuwt, gaan wij weer met hem mee. We glijden door de sneeuw, het paard loopt in galop. Wij klusjes achterin de slee en opa zit voorop. Jingle bells, jingle bells in de oude slee. Je hoort de belletjes van ver en wij zingen mee. Hey, jingle bells, jingle bells, niets is er zo fijn. Dat als het sneeuwt met opa in de oude slee te zijn. Het weer is koud en guur, het is gratis opgepast. Mijn sjaal hangt in de wind en ik hou me stevig vast. Zo richt je met de slee. Duurt toch veel te kort. Ik kijk er graag naar uit als het weer winter wordt. Jingle bells in de oude slee. Je hoort de belletjes van ver en wij zingen mee. Hey, jingle bells, niets is er zo fijn. Dat als het sneeuwt met opa in de oude slee te zijn. Tijdens het eten brengt hun oom een toast uit. Fijne kerstfamilie! En wat fijn hè, dat Frekke dit jaar weer niet bij is. Hij verpest de sfeer altijd en we krijgen niet eens een cadeau van hem. Proost! Frek wordt er zo verdrietig van dat hij inziet dat hij zijn leven echt moet gaan veranderen. Alles lijkt een droom, maar om 3:00 s'nachts komt er een hele donkere geklede geest naar binnen.
Freck is zo bang. Maar hij moet mee om zijn toekomst te zien. Hij komt op het Assendorpenplein, waar hij alle inwoners blij op straat ziet. Ze lopen met enorme tassen vol nieuwe spullen, want er is een man overleden. Deze had zoveel geld op zijn bank staan dat het is verdeeld onder alle inwoners. Maar Freck heeft helemaal niet door dat hij dit zelf is. Totdat ze bij het Dominicanenklooster komen. Daar ziet hij een begraafplaats van zichzelf, maar ook van Tiny Tim. Het enige wat Freck op dat moment denkt is: ik wil helemaal niet dood. Het is eerste kerstdag. Freck wordt anders wakker. Hij is zo vrolijk. Hij wordt zelfs dansend en zingend wakker. Vrolijk kerstfeest. De mooiste tijd is aangebroken, roept hij door het raam. Iedereen zwaait naar Freck. En Eva en Roos zingen zelfs een lied voor zijn raam. Kerstmis is een feest voor iedereen. Donker
zijn. Vrolijk kerstfeest, de mooiste tijd is aangebroken. Kijk maar om je heen, hoe het bij mannen, vrouwen en kinderen op ieders gezicht een glimlach tooft. Kerstmis is een feest voor iedereen. Kerstmis is een feest voor iedereen. Freck rent in zijn pyjama naar buiten en zegt tegen iedereen die hij tegenkomt: vrolijk kerstfeest! Bij Havenkort koopt hij de grootste kalkoen die ze hebben. Deze is voor de familie van zijn boekhouder. Hij gaat de stad in, koopt allemaal cadeautjes en deelt deze uit op straat. Alle mensen worden zo vrolijk van Freck. Hij is echt veranderd. En die avond viert hij zelfs kerst bij zijn eigen familie. Het is een kerst om nooit te vergeten. Vrolijk kerstfeest allemaal!